kanaal. Ik had hele grote plannen voor de zomer. Elke week weer een upload en zo. Maar ja, vervolgens liep ik tegen het een en ander aan. En namelijk achtergrond. Dat klinkt heel stom. Maar elke keer dacht ik, nou, ik ga eventjes een filmpje maken. En dan zat ik met de achtergrond onwijs in de nesten. Dan was het weer onwijs een rommel. En ik ben gewoon niet zo heel erg best met opruimen. Dus het is eigenlijk altijd wel redelijk standaard een chaos hier zo. Dus nu was ik bezig met mijn slaapkamer. Nou, die was echt zo vol aan vieze was en troepjes. Dat ik dat eerst even helemaal opgeruimd heb en schoongemaakt heb. Zodat ik dan in mijn slaapkamer een beetje een leuke hoek kan creëren. Waar ik dus mijn Get Ready With Me filmpjes kan maken voor op TikTok. En dat ik ook een heel klein bureautje heb eigenlijk waar ik aan kan zitten. Om mijn shoplogjes te doen met jullie. Nou ja, ik ga gewoon proberen om daar dus wat van te maken. Het enige wat ik nog wel mis is dus een heel smal bureautje eigenlijk. Wat ik tegen mijn raam aan kan zetten. Want ik wil dus voortaan gaan filmen ook met mijn telefoon tegen het raam aan. Dat is dan pak ik het meeste van die hele ruimte. Daarvoor heb ik wel wat spulletjes moeten kopen bij de Action. En ik hoop maar dat het ja, gaat werken wat ik in gedachten heb. Ik heb gewoon echt geen idee. Dus ik ga jullie eerst even laten zien wat ik gekocht heb bij de Action. En dan laat ik jullie de kamer zien waar het op gaat. Mijn bed is nog niet opgemaakt. Dus dat komt dadelijk dan ook wel. Hebben we wat meer wow effect als het dan helemaal klaar is. Hopelijk. Ik ga gewoon laten zien wat ik heb voor jullie. En wat mijn gedachten zijn erachter. Ik heb om te beginnen twee plankjes gekocht. Die ik aan, ja, of aan mijn deur wil maken. Of aan mijn kastdeuren wil maken. Dus dat moet ik nog zo even zien. Maar het lijkt me wel heel grappig dat ik hier dan leuke tasjes op kan zetten en zo. Of andere leuke dingetjes wat een beetje bij mij past. Ik heb zo'n ding voor aan mijn deur. Dat ik er eventueel nog wat aan zou kunnen hangen. Leuke kettingen of zo. Iets in die trant dergelijke. Ik heb 6 rollen groene plakfolie voor op mijn kastdeuren. Nu waren deze de enige die ze nog hadden. Kennelijk vinden mensen deze echt te lelijk voor. Dus daar had ik geluk aan. Ik heb er 8 gekocht in de hoop dat het ja, genoeg is. Dat zal wel vast wel genoeg zijn. En wat ik over heb, zou ik eventueel natuurlijk gewoon terug kunnen brengen. Nou, ik heb zo'n ding gekocht voor op mijn raam. Dat ik het raam echt ga gebruiken om mijn telefoon tegenaan te houden. Ik had eigenlijk bij de Temu had ik een soort rubberen mat. Met aan de ene kant allemaal zuignapjes en aan de andere kant ook allemaal zuignapjes. En ik zat zo tegen je raam aandoet, dat het echt plat tegen mijn raam aan zat. Maar ja, daar kan je natuurlijk niet een beetje bijstelen en zo. En ik weet ook niet wat het met het geluid doet. Als het zo tegen de muur aangeplakt zit. Dus vandaar dat ik deze gekocht heb. Ik ben benieuwd. Ja, het is allemaal maar een beetje op de bonnen gooien en kijken of het uitpakt. Ik heb een hoog bed met kasten eronder. Dadelijk zal je het allemaal wel zien. En daar hangt nu een ja, doorschijnend wit IKEA dingetje voor. Vind ik niet heel erg mooi. Het schijnt nog steeds een beetje door natuurlijk. En uiteindelijk ja, oogt het ook niet zo heel erg fancy-smancy. Dus daar heb ik dit tafelkleed voor gekocht. En ik hoop niet dat het te groen-groen is. Ik zag boven dat ik nog andere stofjes had liggen met een printje erop. Wat misschien ook wel leuk zou kunnen werken. Dus we gaan even kijken wat het beste werkt. En als laatste, ik weet niet of dit voldoende is. Maar dit is een selfie, kijk, ring, light. En die clip je eigenlijk zo op je telefoon. En hij is oplaadbaar. Ik heb hem ooit wel eens eerder gehad met batterijen. Nou, echt minste geringste ging dat ding aan in mijn tas. En dan waren de batterijen leeg. Dus nu is hij oplaadbaar. Is warm. Wat kouder. Nog kouder. En uit. En ik ben benieuwd of dit voldoende is. Misschien wel voor als ik er dicht tegenaan zit of zo. Maar anders heb ik nog een hele grote ringlight. Dus dan kan ik die ook nog gebruiken. Maar ja, dat was het. Dan gaan we nu naar mijn kamer om te kijken hoe dat er dan uitziet. En ga ik hem vermaken. Nou, dit is mijn slaapkamer. Uitzicht van mijn slaapkamer. Dit is mijn bed dus, waar ik het over had. Het lijkt misschien heel groot. Heel misschien, want ik heb mijn camera op visoog gezet, om zo maar te zeggen. Ja, dit is echt zo'n dik matras, daar past niks omheen. Ziet er echt niet uit. Maar goed. Hieronder heb ik dus kasten zitten van de IKEA. Kijk, één groot chaos. Ik had even geen zin meer om dat nog verder te sorteren. Daar ben ik mee gekapt. Maar aan die kant zitten dus allemaal bakken met allemaal ja, spullen van mij. Knutselspullen en een bad. Vind ik fijn. Af en toe ga ik even lekker in bad.
Maar ja, zoals je ziet, schijnt het toch nog een klein beetje door. Dus dat is niet echt iets wat ik leuk vind. En dus daar had ik dit voor gekocht. Maar ik had ook nog deze stof. En het idee is dus, ja, ik ga jullie dit gewoon nooit zien, dit gedeelte. Maar gaan jullie dit gedeelte zo zien. Waardoor je dus wel een klein beetje wat ziet van daar. Maar ja, dus dit is waar ik het allemaal wil gaan laten gebeuren. Ik wil hier dus een heel dun, ja, bureautje hebben. Ik denk echt iets van dit of zo. Dat ik gewoon een heel klein streepje heb om wat te kunnen doen. Maar ja, dat is dus het plan. Dit ding komt dus op dit raam te zitten. En als het goed is, kan ik hem dan, ja, helemaal verstellen en zo. Dus dat is wel heel erg fijn. Hij is ook helemaal uitschuifbaar, staat erop. Ik weet nog niet of dat handig is. Of ja, misschien als ik dus ooit aan het knutselen ben, dat ik hem dan eroverheen kan hevelen. Oeh, misschien is het wel echt een hele goede zet dat ik dit aan het doen ben, zeg. Moet je kijken van de takken weer, jongens. Kijk nou. Hier zo. Wat een klote zooi, hè. Oh, kijk nou. Oh, mijn onkruid. Oh. Het is zomer geweest en als het hier zomer is, is dit huis echt bijna onbewoonbaar. Dat is het zo warm. Ik ben dus vooral bij Marnix geweest en dan kom ik hier af en toe even langs en dan gooi ik weer wat neer of dan pak ik weer wat. Dus het is ook echt één groot chaos, dit huis nu op dit moment. En ik moet het echt eventjes weer, ja, opknappen en dan kunnen Mia en ik hier weer gewoon lekker terugkomen. Nou, ik ga gewoon lekker beginnen. Ik ga beginnen met dat ding opplakken tegen mijn raam aan en dan kan ik je erop vastzetten en dan kunnen jullie me gelijk zien. Nou, handig. Nou, ik heb hem net opengemaakt. Dit plasticje zat hierop. Ik denk, nou, dat is voor het zuignapje natuurlijk. Maar het plakt ook echt wel enigszins. Dus ik moet wel even heel goed na gaan denken waar ik hem dan op mijn raam wil hebben. Daarnaast zit ook nog twee magneetjes. Ik dacht eigenlijk dat het kwam, ja, door mijn telefoon dat hij dan vast ging plakken of zo. Maar een magneetje moet het ook vastgelijmd worden aan mijn telefoon. Ik ga hem maar gewoon hierop plakken dan. En daar zit hij. Oh. Oh, hij blijft wel zitten. Oh. Nou, niet zo lekker spul dus. Dit is wel echt heel erg kak, zeg. Hij viel er dus af. Mijn telefoon is te zwaar. En deze kwam gewoon los. Ik heb wat ontdekt. Dit is niet het magneetje waar het tegenaan moet. Dit is het magneetje waar het tegenaan moet. En als ik dat er dan op klik, zit hij echt wel heel goed vast. Maar dat is dus dan wel weer heel erg fijn, want dan breng ik hem toch maar niet terug. Want dan zat ik echt over na te denken. Ik ga hem gewoon even inpakken en terug naar de Action brengen. Maar dat doe ik dan nu toch niet. Nou, ik ga eerst even mijn bed opmaken, want dan ziet dat er ook een beetje beter uit. En dan kan ik wat beter kijken hoe het staat met de doeken erop, zeg maar. Oké, nou, mijn bed is wel goed genoeg zo, vind ik persoonlijk. Dus dan ga ik nu kijken met de stofjes die ik heb, wat hier het leukst staat. Eigenlijk moet ik eerst de kasten lamineren. Tada! Ook een mooi achtergrondje. Ook leuk. Het glas is een beetje vies. Dat komt ook niet meer goed. Dus ik denk dat daar ook uiteindelijk gewoon iets van een sticker overheen gaat komen. Nou ja, dan ga ik nu even kijken. Eigenlijk heb ik mijn keuze al gemaakt, hoor. Sorry. Als ik deze hier hang. Ik vind het ja, net niet daar echt bij passen. En ik vind het ook heel erg groen worden. En als ik dit daar hang, denk ik dat ik dat iets leuker vind. Ik ga even proberen. Nou, ik vond ze eigenlijk gewoon allebei helemaal niks. Dus dit tafelkleed gaat weer terug. Waar ik ook achter kwam, is dat deze plankjes helemaal niet passen op de deur. Dat zijn te groot. Dus dan komen ze sowieso hier. Ik denk dat ik er hier zo eentje plaats. En dan hier nog eentje, zoiets of zo. Oh, als mijn vader me zou zien schroeven in de deuren. Oh, dat zou ik echt niet leuk vinden. Nou, ik heb de plankjes opgehangen. En het ziet er echt heel erg leuk uit. Ik denk alleen niet dat het heel erg veel zit als ik dan zo zit. Kijk, als ik dan zo zit, dan zie je me niet heel erg veel van de achterkant. Nou, ik heb vanuit mijn wc heb ik een rekje gehaald. Dat rekje staat daar dus met allemaal
dingetjes met Famia erop. En ik denk dat ik dat wel heel erg leuk vind eigenlijk. Dus ik denk dat ik ook rekjes ga kopen voor hierachter. Nou, ik vind het dus heel erg gezellig worden. Maar ja, het is wel duidelijk dat ik nog meer dingetjes wil. Dus ik ga dit filmpje nu eventjes afsluiten. En dan open ik hem zo meteen weer op een andere dag. En dan heb ik dingen gekocht om het verder uit te breiden allemaal. Dus ja, nou daar gaan we. Tot over een paar dagen. Zo, daar zijn we weer. Het is nu woensdag. Dus, nou het was vrijdag, dus 5 dagen later. Ja. En ik ben dus naar de Action geweest. Ik heb alles wat ik terug moest brengen, heb ik geretourneerd. En ze hadden gelukkig rekjes. Dan kan dat rekje weer terug naar de wc, want dat ziet er nou echt wel heel erg een beetje saai en leeg uit. Ik heb nog 2 plankjes gekocht om toch wel echt helemaal naar de vloer toe aan spulletjes op te kunnen zetten en op te kunnen hangen. Ik heb ook nog zilveren haakjes gehaald voor hier op de... Kijk, hier heb je een hoek. In de hoek heb ik ook van de plakfolie geplakt. En daar wil ik die zilveren haakjes op hangen. Ik weet niet of ik het op dit wil doen. Of dat ik dit eraan wil gaan plakken. Het is een beetje vloers. Ook plastic-achtig iets wat ik heb. Plakvloers dus. Ik heb heel lang naar deze beelden zitten kijken, zeg maar, achteraf. En ik heb besloten dat eigenlijk hetgene wat het een beetje verpest allemaal, dat is dit, dus dit gele en dat. En ik heb besloten dat dat gewoon zwart moet worden. Dus eigenlijk ben ik gewoon op zoek nu naar een zwart pleet en zwarte gordijntjes. En ik denk dat het daardoor wel heel erg mooi samenkomt met het zwart van die deur. En dat als ik hier zo natuurlijk zwart op ga doen. Dus nou, dat is voor de toekomst. Daar kan ik nu eventjes nog niks aan doen, want ik heb dus geen zwarte lakens kunnen vinden. Voor nu ga ik weer de plankjes vastschroeven. Ik ga de rekjes ophangen. En ik ga je daar gewoon niet in meenemen, want zo boeiend is het niet. Dus hier hangen ze. 1, 2. Nou, ik heb daar de rekjes op gehangen. Daar hou ik nog niet zo erg veel aan. Ja, ik heb ook niet zo heel veel. Ik heb 4 plankjes nu hier. En ik heb hier het zwarte vilt opgehangen. En wat kettingen opgehangen die ik hier heb liggen. En ik zal even uitzoomen. Oeps. En dat vind ik eigenlijk wel heel gezellig eruit zien. Ik mis wel echt heel erg dat dit gewoon zwart is. Daardoor wordt het wel denk ik 1 groot geheel. En een beetje op zoek natuurlijk naar leuke spulletjes om hier aan te hangen en hierop te zetten. Dus, maar dat komt vanzelf allemaal wel. Voor nu ben ik wel redelijk klaar en ben er echt heel erg blij mee eerlijk gezegd. Ik ga hem afsluiten zo. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Om de metamorfose van mijn slaapkamer mee te maken /vlogkamer. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Door daar op de knop te drukken. En als je dan lekker bezig bent, druk dan gelijk op het belletje. Ja, krijg je een notificatie wanneer ik mijn verschijning weer op YouTube laat verschijnen. Heel erg bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Doei!